Vandaag ga ik lekker mijn... Hoe weet ik nog wat ik zeg? Yo mensen, of kijken naar deze video. Vandaag ga ik lekker de eerste aflevering van mijn droomstudio uploaden. En dat is vandaag. Dus zullen we gewoon lekker beginnen met mijn mic unbox. En daarna gaan we gewoon lekker door met de andere. Someone dropped me on my head. Way back when I was just a kid. I know there might be a missing piece. It's like I keep learning how to speak. Dus we hebben de mic al gehad. En zo gewoon een klein beetje gaan cleanen. Omdat zo wel eventjes wat beter zijn voor mijn ja, gewoon lekker cleanen en dat komt helemaal goed. I saw some things I'd rather try and forget. Talk to myself, get a hold on me. This is the first time I've tried to breathe, yeah. If there's enough inside to redefine whatever left, I pull it past the line. All of the sense I can make of this sends me to places I can't resist. 'Cause I've been so blind to the way you brought me. En we hebben dus mijn headset hebben we dus helemaal opgeruimd. Zullen we nu gewoon lekker doorgaan naar lekker het toetsenbord lekker en wat. Oh, en nu staat alles. Wow, alles staat gewoon. Lekker toetsenbordje. Mikey. Oh. Jongens, zullen we nu maar gewoon de mooie shots tevoorschijn halen? Kom maar op met het muziekje. Kom maar. En geniet ervan. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vergeet het niet een blauwe duimpje omhoog te doen om mij te supporten. En vergeet het niet te abonneren hier beneden bij de 200 abonnees. Een 12 uur stream. Laat ook even zo'n comment achter. En misschien geef ik jou volgende week nog een shout-out. Net als ik altijd zeg, tot de volgende video. Later.